In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. Er is weer veel gebeurd op Curaçao, dus laten we meteen beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag. En dat is het bericht dat de onderstand morgen met 30% wordt verhoogd. Dat heeft de minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Roudmilda Lamouny-Cecilia, aangegeven. Eerder was er al geld vrijgemaakt door de minister van Financiën hiervoor. Het heeft te maken met de stijgende kosten in de samenleving. En daarvoor is het nodig dat de onderstand wordt verhoogd. En ook krijgen mensen die alleen maar een ouderdomspensioen hebben ook een verhoging van 30%. Wat betekent dit in de praktijk? Mensen die nu onderstand krijgen, krijgen nu eens in de 2 weken 162 gulden. Dat geldt dus voor mensen die alleenstaand zijn. Dat wordt verhoogd naar 211, dus dat betekent dat ze voortaan rond moeten komen van 422 gulden per maand. Voor echtparen wordt de onderstand verhoogd van 281 gulden per quincena, dus dat is eens in de 2 weken, naar 365. Kort gezegd, per maand mogen deze mensen rondkomen van 730 gulden. Volgens Lamouny-Cecilia zijn het nog steeds moeilijke bedragen, moeilijke tijden voor iedereen, maar worden de mensen die onderstand hebben wel geholpen. Angst voor boa constrictor. Het zal u niet zijn ontgaan op Curaçao, maar er is angst. Er is een slang ontsnapt, een slang die tot 4-5 meter lang kan worden, een boa constrictor. En veel mensen zijn daar bang voor. Volgens Stanley Ignacio, onze fotograaf, maar natuurlijk vooral bekend als dierenkenner, is er geen reden tot angst. De mensen zullen niet worden aangevallen, maar hij begrijpt natuurlijk wel dat mensen liever geen slang in hun tuin zien. Hij zegt, hij wil niet aangeven welke plek de slang is ontsnapt, omdat daarmee mensen bang zullen worden. Dat er op die manier angst wordt gecreëerd, paniek wordt gecreëerd. Dus hij zegt alleen, het is op een afgelegen plek. U ziet zelf op de beelden, in deze vuilstortplek zou de constrictor zitten. Maar het is nog maar de vraag of hij er nog steeds zit. Volgens Stanley Ignacio kan een dergelijke slang wel enkele dagen zonder eten. Het was een huisdier. Niemand wist dat die mensen dit als huisdier hebben. Maar ja, nu wordt er natuurlijk wel alarm geslagen. Geen reden tot paniek. Maar mocht u iets zien, dan kunt u Stanley Ignacio bellen. En dat kan op nummer 560-3653. Meerdere problemen in het ziekenhuis. Er is een rapport verschenen van de Vereniging van Medisch Specialisten. Zij willen hun kant van de zaak laten zien, omdat er natuurlijk al enige tijd wordt gesproken over problemen in de operatiekamers, vertrekkende chirurgen en dergelijke. Nu zeggen de medisch specialisten dat het aantal chirurgen geen probleem is, maar het aantal mensen dat kan werken in de operatiekamers. Daar moet het CMC harder aan trekken om te zorgen dat er voldoende personeel voor de operatiekamers is. Ook moet er betere communicatie over de indeling van de operatiekamers komen en betere communicatie tussen het ziekenhuis en de medisch specialisten, die verder aangeven in een rapport aan inspecteur-generaal Servin Kelly dat het personeel van de sterilisatieafdeling niet open staat voor veranderingen. Waarschuwing voor Portugese oorlogsschepen. Dat zijn kwallen die er van boven, wat je ziet, boven het water 20, 25 centimeter kunnen worden. Ze zijn roze, paars, lila-achtig, maar de tentakels kunnen wel tot 15 meter lang worden. Word je geraakt door een dergelijke oorlogsschip, dan is het beste om dat af te proberen te spoelen met zeewater en daarna een mengsel van azijn en gewoon water, om op die manier de jeuk te voorkomen. Ze zijn gesignaleerd bij de stranden in het zuiden van Curaçao. Daar zijn heel veel stranden, onder meer op Maripompoen, maar ook op andere delen zijn ze al aangetroffen. Pas dus op, ze zijn niet levensbedreigend, maar de jeuk is wel erg vervelend. 74-jarige verdacht van steekpartij. Een 74-jarige man stond gisteren terecht voor een steekpartij. Hij heeft zijn buurman gestoken met een vismes. Een mes dat hij bewaarde als hij ging vissen. Die man heeft het overleefd. De zaak
was gisteren voor de rechter. De rechter doet op 3 augustus uitspraak. Maar het blijkt vooral een langlopende burenruzie aan ten grondslag te liggen. Het slachtoffer zegt dat hij al jarenlang last heeft van de buurman. Die verbrandt afval, die heeft dieren die overlast verzorgen. Hij wil al lang naar een ander huis, dat lukt niet. De dader zelf zegt dat het latere slachtoffer hem, zijn vrouw en dochter heeft bedreigd. Beiden hebben eerder aangifte tegen elkaar gedaan. Dus het is de vraag wat de straf is die de rechter zal opleggen. Monsterlijke vader, terecht voor ontucht. Een andere zaak, gisteren in de rechtbank. Gruwelijke details over een stiefvader die zijn stiefdochter meerdere keren heeft misbruikt. Het kind was minderjarig. Ook heeft de stiefvader een 7-jarige misbruikt. Volgens de officier van justitie was de man een monster als hij dat deed. De man zou ook terug moeten worden gedeporteerd naar Colombia, zegt de officier van justitie. Er zijn 15 maanden straf geëist, waarvan 5 maanden voorwaardelijk. Een proeftijd van 3 jaar en de man moet psychologische hulp in Colombia vinden. De rechter moet nog uitspraak doen. Nieuwe fase, Marie Pompoen geopend. Het is alweer de 3e fase van het recreatiegebied bij Marie Pompoen. Dat wordt echt steeds mooier, dat zeg ik eerlijk. Gisteren waren verschillende ministers aanwezig, onder meer minister Sijntje, Pisas, Cooper, Martina en Van Heijdorn. En die openden de nieuwe recreatiemogelijkheden. Speeltuin, maar ook een skatebaan en verschillende standjes voor eten. En daarmee wordt het hele recreatiegebied bij Marie Pompoen steeds mooier. Dit was het belangrijkste nieuws tot nu toe. Reclame en dan zijn we terug met nog meer nieuws. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanya llamada. Kuta bisabu, kubota unje ganadona di a back-to-school package, incluyendo un laptop, un wifi dongle di Digicel, ku un anya di data, boga tinha chance aqui? Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas, Of na Subway, pa 5 florin of mas, e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. pa mas information, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC Pizza Hut. Subway. Itapirama. Dan gaan we verder met ander nieuws. Vanochtend kwam de politie erachter dat onbekenden een snack bij Gato, voorheen bekend als de Gato snack, helemaal hebben geplunderd. In die zin, ze zijn met heel veel spullen weggegaan die in de snack stonden te wachten. De eigenaar is naar China gegaan, dus de snack was dicht. De dieven hebben het licht van buiten kapot gemaakt en hebben de tijd genomen om de hele snack leeg te plunderen. Ook de kratten bier, heel veel zaken zijn allemaal meegenomen. De politie heeft de zaak in onderzoek, de man is op de hoogte gesteld. Maar het is een heel opvallende en ook wel een heel erg treurige situatie. Dat op die manier de winkels van winkeleigenaren op Curaçao niet veilig zijn. Dan gaan we naar een heel ander verhaal. Er is bij Playa Conoa al wekenlang sprake van overlast van rioolwater dat daar door de omgeving stroomt. Kapotte riolering of een beerput. In ieder geval leidt dat ertoe dat al wekenlang er een stroom stinkend water door Playa Conoa stroomt. Dat leidt tot insecten, dat is niet aantrekkelijk voor het toerisme. Er wonen niet veel mensen daar, maar het is niet wenselijk dat dit lange tijd aanhoudt. De extra is beelden gaan maken. De geur krijgt u er gelukkig niet bij, maar het is wel iets waar aandacht aan moet worden besteed. Dan gaan we naar iets heel anders. De Human Rights Defense Curaçao onder leiding van Iteke Witteveen heeft opnieuw aandacht gevraagd voor het lot van mensen die vastzitten op Curaçao, ongedocumenteerden, die in de nieuwe vreemdelingendetentie VODC vastzitten, vaak voor hele lange tijd. En volgens Iteke Witteveen is dat niet de manier waarop we om moeten gaan met ongedocumenteerden. Volgens haar moet er iets gebeuren, moet beleid komen. Maar we spraken Iteke Witteveen en hoorden vooral een frustratie over het feit dat dit niet nieuw is. En zij al langer pleit om iets anders te doen met ongedocumenteerden dan maandenlang vastzitten. Nee, het enige beleid is vastzetten en uitzetten. En dan kan je het enige waar vluchtelingen die hier komen, die natuurlijk niet voor de lol komen, beroep op kunnen doen, is een beschermingsprocedure. En dat heet artikel 3 procedure. Dat is het enige
de bescherming die is dat je niet uitgezet kan worden zolang jouw verzoek wordt onderzocht. Ja, maar het gevolg daarvan is dat mensen maandenlang vastzitten. Ja, dat is helaas het geval. Nu met de nieuwe detentiecentrum is er helemaal al geen uitzicht meer, is mijn ervaring. Voorheen kregen we mensen vrij, omdat natuurlijk de omstandigheden in de barak heel erg ernstig waren. En het is ook internationaal de overheid voor op de vingers getikt. Nu is er met hulp van Nederland een groot nieuw detentiecentrum waar veel meer mensen kunnen worden gehuisvest ook nog, vastgezet. En sindsdien zijn er geen mensen meer vrijgekregen. Juist omdat die procedures zo lang duren. En als ze niet zo lang duren, dan worden mensen gedeporteerd. Maar niet iedereen kan gedeporteerd worden. Er zijn wel mensen die echt gevaar lopen voor hun leven als ze teruggaan. En dat is nog nooit toegezegd op ons eiland. Maar is het een ontmoedigingsbeleid van de regering? Zo van, als de mensen maar lang genoeg vastzitten, dan vragen ze zelf om teruggestuurd te kunnen worden? Zo zou je dat kunnen interpreteren. Ja, dat is er vanaf het begin dat die vluchtelingenstroom op gang kwam, is er een ontmoedigingsbeleid gevoerd. Dus het beleid is toezicht, detentie en uitzetting. Volgens Iteke Witteveen is het wachten op aanvullend beleid. Dat heeft de rechter in december vorig jaar ook aangegeven. Op die manier kunnen ongedocumenteerden bijvoorbeeld wel in een proces om aan de slag te gaan legaal. Om op die manier een bijdrage aan Curaçao te leveren. Op dit moment zijn er eigenlijk maar 2 keuzes. Mensen zijn vogelvrij of zitten maandenlang vast. De HRDC vraagt dus opnieuw om dat aanvullende beleid. En dat is ook wat jullie willen, hè? Dat aanvullende beleid. Ja, zeker. Ja, ik denk dat het goed is voor Curaçao. Ja. Want het is geen geheim dat al die mensen, ook heel veel mensen die hier zijn, graag zich willen integreren en graag willen meedoen op een formele basis aan de arbeidsmarkt. Maar dat is nu er wordt echt heel lang getreuzeld voordat er zo'n beleid komt. En nu heeft ook nog de hoge commissaris van de Mensenrechten van de Verenigde Naties, meneer Volker Turk, Curaçao's regering opgeroepen om de mensenrechten van Venezolaanse migranten te beschermen. Hoe opvallend is die oproep? Ja, nou, ik denk dat het wel opvallend is, zeker ernstig. Ik maak me er ook zorgen over, want ja, tenslotte ben ik ook Curaçaoenaar geworden. En ik vind het naar dat we zo internationaal steeds te kijk worden gezet, omdat hier gewoon geen voortvarend beleid wordt gevoerd voor migranten die hier niet zijn gekomen met, zoals vroeger, met veel dollars, maar nu echt omdat ze gewoon uit angst voor vervolging in het land hier naartoe komen. En er is contact tussen jullie en de overheid en de minister zegt dat hij werkt aan beleid of niet? Nou, helaas loopt het contact te veel via de rechtbank. Ja. Vanmorgen hadden we een zaak van iemand die al 10 maanden vastzit. Notabene iemand die zijn voorouders ooit gevlucht waren vanuit Curaçao naar Falcon. Maar die is hier naartoe gevlucht en die is met een bootje aangekomen. Die zit al 10 maanden vast. En wat heeft de rechter geoordeeld? Nou, er is nog geen uitspraak. Dat komt pas in september. Maar het is niet goed. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik vraag u, als u ons volgt op Facebook, ook daadwerkelijk te volgen door op de knop te drukken. En als u ons ziet via YouTube, om ons te abonneren. Op die manier kunnen we zien hoeveel mensen daadwerkelijk elke dag Extra Journaal bekijken. Maar krijgt u ook meldingen als er een nieuwe Extra Journaal is of als er breaking news is. In ieder geval, wij zijn er morgen weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.